Vandaag wil ik wat nieuws proeven. Ik wil dit wars, dus rukwars wil ik in blender nemen. En dan wil ik de klops met maken. Zodat je kan die aan hamburger buns. Maar vandaag wil ik Wrenikje maken. Zo, dan willen we dit nog proeven. Nu vang ik die aan te katen. Lijkt dat wat goat shoppen. Ik ga hier een beetje mijn spijkvat nemen. Die wird niet ganz genoeg. En einfach, wil je weten wat die wars ruit zijn, maar dat zij spratsen dat. Dan usually zijn die ruit in de riet nemen. Vangt het hier aan te spratsen. Dat meint dat is dat nu het gaat. En hier zijn, dit zijn 4 cups. So, ik ga niet dat ganz vol. Wat dat erna. Dat is hier kijken. Van vlees, een klein beetje mayo. Zo dan is dat een 4 kuppel meel wat ik hier mag doen. Quarter cup. En dan moet je een beetje laten katen. De smaak dat meel liever rijf. Niet dat aanbranden, maar dat plus een beetje bruin maken. En nee, dat smaakt te maken. Deze kruk wird niet ganz veel vol. Vielleicht, het wird vielleicht wat hier. Is mijn oven nog een beetje verspratst. Nu moet je al dat bruine wat er aangebrand wordt, dat er al eraf kleven. Dat is wat dit maakt dit zeer schijn. Wenn je dat op eenmaal hand te dik, dan kan je meer schmond voor een klein beetje meer te maken. En dit wordt nog een beetje dik geworden. Nu wordt dat fijn dik. Wenn je niet last hebt, dan Wrenikje merken, vandaag wil je een easier weg wijzen. So, ik doe 8 eier. Een handje zout. En dan doe ik dit te maken. Dus de glums te maken.
dan wordt de meel maken. En wat dat is how je mixt, dan wordt de uitrol. Nu werkt dit ganze doosje maken. Nu wordt dit alle topperen. Dan wordt de uitrol. En de glums wordt er niet uitwaschen. Nee, dat is ketten dit. Anyways, ik doe allemaal YouTube watchen en er zijn dus funny guys named Ubram en Henrik en die werken nog mal gaan krijgen te omkas. Vielleicht wil ik Wrenikje merken. Vielleicht dan die me watchen, ik weet niet. So, nu wordt dit kerken en dan wil je like, zijn laten wat het laat. Nu doe ik hier een butter aan. En dit deeg is zeer week. Zie nu, als dit hieruit, is het schmaanvat. Hier zijn de Wrenikje. Dit is maar half het recept, zo dan mag ik nog meer merken. Dat je hebt een duur Wrenikje. En dat schmeckt zeer schijn. Ik had de peaches meest vergeten. Ik doe nog peaches nog. Nu hebben we God danken voor dit eten. En nu willen we over mijn Henrik watchen while we eten doen. Dan zijn we hier nog eenmaal. Bye bye.